De toekomst van Iepenloftmuseum de Spitgate op Harkema is onwis. Om bestaan blijven te kunnen, moeten ze professionaliseren. Daarvoor is hield nodig. Maar het bestuur van de Spitgate is benauwd dat ze bij de gemeente achterkaspelen efter het netviskje. Ze lieren daarom de neetklok bij de gemeente. In het bestuursakkoord is neemt dat er onderzoek die we maken naar de professionalisering van de Spitgate. Er zal ik een museumbeleid komen stiert daarin. Alleen in de kadernota van 2022 tot 2024 wordt de Spitgate net neemt. En daar schrik we een beetje van en dat zullen we graag ook zien. De Spitgate draait benam op vrijwilligers. Om te professionaliseren wil de stichting een directeur instellen. Die maakt meer stuur aan op het museum en alle activiteiten eromheen. Het wordt daar gewoon grutter. En dat maakt ik, want we moeten toch bezoekers en beziekers loeken. En dat houdt ik in dat er stadig meer gebeuren moet. De jonken, de eerste boetnom van de museumvereniging en de museumfederatie en zo wat hen, worden ik stadig gewoon heger. De beziekers eerst keer meer. Dat moet echt lering komen dat je zegt van daar kan beslissingen aan worden, beleid kan uitgevoerd worden en kan een keer met de voet op tafel slaan worden. Iets maar wil kosten wat het kost, het voorkomen dat de Spitgate zijn activiteiten aanst afskalen mat. Het bestuur had zijn hoop daarom vestigen op de gemeente. Die had nog net reageren op de neetjalp. Wij gaan natuurlijk een heel veel help van de gemeente. Wat je de laatste tijd realiseert is ik mij help van de gemeente. Ja, daar ben we heel blij mee. En dat had ze goed in en dat had ze geholpen. Alleen de kosten werden steeds heger, de eerste werden heger, dus je moet er wel verhoren. Dat ken het door. Dus dan gaat het museum ons zijn succes ten onder.